Ja, het zijn Daalderse plakjes. Ja. Hoe lang heb je dit eigenlijk, Jan? Van al 53. Ja, toen hebben ze hem naar Leeuwarden gesleept en er eerst op een helling geweest. En toen kregen we een plakje in het vliet. En aan de voorkant, bij wij komen, wij hadden een erker op. Dus we zeggen, het Noordvliet, zo mooi del. Daar hebben we een heel lang. Maar je vrouw. Ja. Achter ons lag ik en daar, ik heb Piet en zus. Dus wij gingen daar een heel gezellig ploegje. Mooie tijd. Ja, mooie tijd. Ja. Dit is mijn werkplaats, hè? Ik ben nog wel innig en je hebt hechten hier gewoon. Hier ben je in begonnen. Ja, dus dat. Hey? Dat doe je net voort. Nee. Die doe ik niet eerder voort als ik er niks meer zelf aan kan. En win je hem hier vaak? Doe je hem ik de flat in Ljout heen? Ja. Ja, ik ging weer alle weekenden heen. Toen ik eruit ging, met 88, dan ben we hier de hele zomer. Hele mooie hier. Ja. Ja. En mijn vrouw was in het lijst, de jaren waren mijn vrouw dementerend. En toen was het dus moeilijk. En dat is je trouwfoto? Ja, deze. Ja. Ja, het is voorbij. Ja, jong. In 2010, het was 3 oktober en het was een hele mooie dag. En ik moest het aggregaatje waaien en ik moest een bootmotor. Ik zei, maar we nog even naar de Arken. Ik zei, je maar in een bank zitten, ik zet een bakje thee. En ik ging bandjes, en wij gingen altijd Duitse muziek opnemen. En dan wie ik een stukje bij, dat weer van Rocco. En dat weer rood, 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 sint die rozen. En dat weer een heel mooi stuk. Rood, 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 rood sint die rozen. En ik zette dat bandje erop. En toen ropte ze dat hier ze sa. En toen hebben we hier nog even doen. Rood, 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 rood sint die rozen. Dus dat, maar dat doen zien, dat weer doe de echt allerlaatste keer dat jouw vrouw je weer. 3 oktober. En 13 oktober is ze gestorven. Wij zijn op mannen na zo'n 50 getrouwd. Ja, zo is het. En hoe dien je met je dan met douchen? Douchen, dat doen we thuis. En simmers als het warm waar is, dan zet ik daar een amerdel middags in de zinnen. En dan doe ik de kleren uit, een washandje. En dan wat jammer wetter. Dan dat in mijn douchen. Dan steek ik de neken en dan maak ik douchen even. Ja, zo gaat het. Ik wist straks 1 oktober zondag. Ik heb een heleboel verven opgeknapt. Dat doe je allemaal nog zelf. Ja, al jezelf doen. Ja, Maar is dat een grote put? dan is het weekend maar aan, hè. Dan heb je hier die wie het weekend nog aan het verven met shirt. Het is nog geen tijd meer, joh. Het is nog te laat. Dan komt er weer wetter op en ik heb het mooi getroffen. Ja.
En we hebben een mooi simmer aan. Prachtig. Nou, en dan ben ik morgens aan het werk. En dan middags dan eet ik een paar stukjes ballen. En dan doe ik de kleren uit. En dan zit ik in een niets broekje. In een makkelijke stoel, lekker in de zon. Als het straks dus een heel september om 2 uur donker dan ging ik naar huis. Dan kom ik nog wel eens een mooie dag, hè. Maar dan is het afgelopen. Dan ging ik weer naar het balletten. Maar als het weer mooi waar wordt, dan ben je hier weer. Ja, Dat zou je nog net zonder kennen. nee, april dan ben ik hier weer. Goeie. Wat ben je aan dan? Zien toen wat beter maatje. Dus helpt het mol eens even zo nou en dan? Ja, weet. Ja. En had hij dat wel verzinnen? Ja, hij kent zelf niet te vol. En daar is net volle talenten. Nee, ik ken helemaal niks. Nee? Nee. Dat is wel heel bord voor snuffelen, hoor. Maar dan ben je in elk geval wel aardig direct. Ik ben, ja, soms wel, ja. Ja, doe ik wel trouwens. Ja, dank u wel. En hoe is het je roos in Noordburgum? Ja, ik bemoei me niet met zo'n bord, maar eigenlijk. Nee? Nee, ik ga een dak boven houden, dat vind ik het belangrijkste. Ja. Dit is echt de dwarsman. Ja. Burger Heide, hè? Burger Heide? Ja, Burger Heide hier die vroeger, hè? Oh, daar begin je direct al. Ja. Dat is ook regelmatig meteen maar feest. Ja. Deze werd alles hier. Wat mama werden. Nou, wat dit beste 2 man voor types binnen. Nou, dat zijn heel beste jongens. Ik ben een beetje sterker ermee, maar verder dan zit het wel goed. Je doet er wat gas hierin. Ja, Hé? ja. Ik ben er hoor gewoon die fort van je rennen. Nooit. Nee? Ik vind het altijd Ik mooi. ben echt bang van hem. Nou, hoe de echt heet, ja, dat is een hele vriendelijke man. Ja, je zei er net zo voor. Dit zeg je, jongen. Ik kan heel goed interviewen. Dat, Ja, hij doet altijd- aardig progressie, ja. ja, we missen net een programma. Dan worden er wel wat uitzendingen gemist, of net? Dat is jullie zo. Hé? Een beetje makkelijk is het zelf wel een rondje Ja. zitten. Ja.